Goes. Waar ik door mij zullen, dat is mij de tweede. Je hebt 1250 KIKZ op het internet www.kikz.com en Luther jedet dan op YouTube te zijn. Ik wil trainen met de boodschap van Apostelgeschichte, kapitel 8. Nu hebben we ons een jet hier aan, wie hem phone, en ik heb even wieder dit opsnappen. So, wir hadden ons het vijfmaal gevierd van de diacoon Stefanus. Hadden een bijzondere wijsheid, een bijzondere golf. En Petrus had ook te de gemeente gezegd dat ze zullen zich de mannen uitwählen, de diacoon, om daschen bedien, om de businesszaken van de kerk drijven. En Petrus had twee bedingingen. Eén vol wijsheid en tweitens vol van Heiligen Geest. Dat zullen immer de bedingungen zijn voor onze diacoon deze deel, onze diener en zo wieder. Toen kijk wie nou wel goed of die zijn. Vechten we die laat, vechten wordt van de golven die hand. Waarbij de schrift redt van twee dingen, vol wijsheid en vol van Heiligen Geest. Zo waren je woorden. En zo, die weer twee sterk, wat de besonders begoofd werden. Philippus, van denen waar we van deel lezen. En Stefanus, wat een bijzondere wijsheid had tegen de kerkenleider te die tijd strijden. Vielleicht alle onderhouden van de schrift en zo wieder. En ze waren en wordt voet aan de eigen jeugd, wegen Jezus als de vervulling van de schrift, het oude, en hij heeft het nieuwe gebracht. En zo ze kunnen gleich jeng Stefanus in de leer. En instead dat ze deze Jezus aannamen, waren ze bloos dal, nam Stefanus vast. En beschuldigen hem dat hij wil dat alle doorsmieten. Zoals we dat hier gaan, was die bloos amschmieten. En Stefanus geeft in de Bibel leer. En Apostelgeschichte kapitel 7. Van Adam en Eva ganz wat is Jezus Christus. En wij zijn waar Jezus en het Oude Testament de vingers, waar hij dat oude bund volbracht heeft, vorige gemerkt. En dan steht dat ze zich dan bekeren. Vierten ze met de straat uit, noem grote steinen, steinigen aan, noem zijn leven van aan, aber hij kan Jezus zijn, voor de rechterhand Gottes. En wat hij nog? Hij beet voor de vergeving van zijn vervolger. En du weer een interessante jonge man, wat er zat en alles bejoen deed, alles goedheiten deed, dat we de zool, de zoles, een jonge fariseer, hij deed sogar der waar niks neemt, zodat ze geen steunjen kunnen, dat hij zei. Nu zijn we dan in Apostelgeschichte kapitel 8 en zegt het door, en zal weer de ver, dat ze Stefanus aanbrachen. Dan zegt het wieder, den dag vond een grote vervolging aan, gegen de kerk in Jeruzalem. Dit wordt de bekend dat Jezus weer gekomen, hij weer gestorven, hij weer opgestaan, hij weer bij de rechterhand Gottes. Dan zegt het, deze worden vervolgd en alle, buiten de apostel, vervlogen durch Judäa en Samaria. En etliche mannen begroefden Stefanus en truiden hem. En Saulus ving aan gegen de kerk te schaffen. Hij ging van huis te huis en hij nam mannen ook vroegs en stapte aan. Viele wat studeren worden zijn, dat viele van deze zijn dan veroordeeld worden tot dood. En du wie Saulus ganz ver, vielleicht was zeg, ging. Wat passiert hier? Dat Gebot Jesu wordt hier erfüllt. Jezus had twee dingen te de jongen gezegd. Die hebben mij vervolgd en die worden jullie ook vervolgen, wanneer ik nog da lag, wegen je mij hier. So dat passiert hier, dat komt hier in ervaring. De tweede ding, Jezus had een bevolen dat ze zullen uitkomen met het Evanjelium naar de ganze wereld, waar Jezus had gezegd hoe ze zullen afvangen. Bij Jeruzalem, en dan Judea, en dan Samaria, en dan over de ganze wereld. Wat passiert hier durch deze vervolging? Jezus in Gebot wordt erfüllt. Wie de kerk vielleicht te veel was, vielleicht te leis, te relaxed op Engels. Denk je dat vielleicht te schijn was alle top in Jeruzalem zijn? Well, Jezus in Gebot wordt hier erfüllt. Nu durch vervolging spreiden ze uit wo? Naar Judea, naar Samaria, en het Evanjelium wordt over de ganze wereld uitgespreid.
mir denkt, dat Jahren 3 had ik meine Rehbotschaften in de kerk van wat we zo'n Mission doen. Die Missionsarbeit ist nicht bloß für die Apostel, da wird das Evangelium gestorben sein. Da würden Christen bloß haben, was Christen zur Welt bringen. Ne? Aber wir sind, haben einen Befehl von Jesus Christus, dort wieder zu drehen. Wir als Mennonitenkirche tun nicht eine sehr gute Arbeit mit dort. Wir holen uns alle drei, wir bleiben alle von uns selbst. Die Kirche ist für die selber, ne? Entschuldige, lieb was je hosten. En zo willen we met dem Befehl, wat Jezus had, zum Rütgehen, Rütfahren, das Evangelium Rütbringen. So ich habe eine Rehbotschaften, und will wir so wenigstens Geld checken, und zweitens für die Beten, und drittens an die Jugendmotor sprechen, damit Rütfahren Mission arbeiten. Und wir für ein Jahr oder 2 Rütfahren und mitleben mit dem Evangelium und das wiederbringen in der Welt. Und dann denkt mir nach, als ich die Botschaften vor dir habe, dann kommen meine deutsche Freunde mit und sehen sie, wenn wir das tun, was du sagst, da waren Geräte Ostern, wo ich kein Tisch sein. Diese Mönche hat nicht gehört, was ich sehe. Sie dachten bloß an, die Familienkron soll vorig sein. Der Ziel, wie unerzwingen, als das Evangelium rüberbringen, nicht so? Und so, durch diese Verfolgung, der Philippus in Samarien, und sage ich nicht bloß halb, aber all die, die verfolgt werden, gesprochen werden, wir brauchen die Botschaft wieder. Und hier wird Jesus ihm Befehl gehorcht. Und als diese Menschen Philippus hielten und sagen, welche Menschen heilen dort, weil sie jetzt kommen raus, wieder eine große Freiheit in der Stadt. Warum? Denn sie drehen sich zu Jesus Christus. Das wie ein Hacksmann, nicht ein Tagsmann, wir reden noch von Haxerien, das wie ein Simon, er versteht sich mit Haxerien. Und wenn wir sein ein Wizard, oder können verschiedene Dinge in der ersten Welt reden, und Menschen haben eine große Erfolgung, er hat nicht eine Verfolgung, aber eine Erfolgung, viele wat am nu volgen en blijven hier wanneer weer. Die bezieht sich hier ook durch Philippus seine Botschaft. En dan sagt het hier wat interessant in Apostelgeschichte 8:14, dat aus Jerusalem, aus der Apostel in Jerusalem dort hielten, wat in Samaria passiert. En je moet dan denken, Samaria wie een beetje Moldai, dat wie een beetje is half Juden, half Heiden. Die waren gleich gut honor sein von den Jeruzalemer Menschen, aber die Apostel hielten, dat het Evangelium wat in Samaria ook toegenomen. Dan schicken sie Petrus und Johannes naar Samaria en dan beten sie für diese Nichtgläubige. Und dann sagt er in Vers 18, dann kam der Heilige Geist auf ihnen ab, wegen diese Menschen haben sich noch mal bloß bekehrt, die haben sich taufen lassen in den Namen Jesus, aber die haben noch nicht den Heiligen Geist. Nu leden Petrus und Johannes ihre Hänge ab, nu kriegen die den Heiligen Geist. En ik heb vandaag niet tijd om over die leer gaan. We wollen dat nächste Mal doen. Ik wil dus dadelijk over kapitel 8 gaan. En we hebben nächste Mal ons de vrouw bevragen, wanneer Christus den Heiligen Geist en waar komt hij? Dat is een wichtige vrouw. En nu heeft dus Simon, wat al zijn leven had hekserieën gedreven en had zijn leven gemerkt, wie vielleicht rijk geworden. Nu zit er dat Petrus en Johannes doen ihre Hänge ableihen op mensen en kriegen den Heiligen Geist. Nu vraagt hij, hoeveel wordt het kosten dat ik er ook weer kan? En Petrus deed hier wat mijn Bibelvers gisteren weer. Gisteren las ik in de Bibel en zei dat de woordheid reden en lijf. Ik geloof je dan ook, nee, is weer van reden. De woordheid reden met lijf. So Petrus deed hier de woordheid reden en zegt, moest du en dien geld verdorpen. Du zoals büsse doen. Dit heeft niet met geld te doen. Du büsse, zodat de Heer die wat te goed houden en die niet was aankomt met zo'n slechte gedanken. En ik geloof dat Simon zegt, bet voor mij, zodat dit nicht muss passieren. So, hij muss hier leren, nicht so? Je kost het Evangelium nicht mit Geld kopen, mijn vriend. Het Evangelium is voor de rijken, het is voor de armen, het is voor de oude, het is voor de jongen, het is voor hij, het is voor haar, het is voor kinderen, het is voor jugend. Oh, dat is voor allen, dat is zo de blik. En nu, krijgen deze zich, de mensen in Samaria hebben zich bekeerd en zijn zum Glauben gekommen. Philippus kreeg dan een order van een engel, hij zal naar deze Einbach doen, Süden von Jerusalem. Und da ist ein Bagger. Und der Mitfahrer für den Bagger, das ist von Ethiopian Land, das wird leidmäßig ein schwarzer Freund war. Die Königin von Äthiopien, der hat ja Salomo Jahren 3 gesagt. Das ist in Jerusalem gekommen zum Anbeten. Und er liest in Jesaja 53, wo das sagt, dass das Lamm wie ganz still, dass das Lamm umgebracht wird. Am wird geleitet, ist ein Schub zu der Schlachterie. En hij bleef überstel. En hij heeft de Heilige Geest Philippus gezegd,
Go bezieh den Bären en du moet horchen. En dan, dit is een losje op lieders, Jesaja 53, van den Messias zijn lijden, van dat Lam zijn lijden en sterven, naar dat Lam te stel weer. En dan vraagt Philippus, dan zei weet je vrouw, verstehst du wat je leest? Dat zal wie verden vrouw. Weißt du wat je lezen lässt? Dan zegt de man van Ethiopian, dat we in Canada, zei bij Plautdietsch, wo soll ich dat verstaan, man kann mir das erklärt. En dan hupt Philippus vielleicht auf den Bogen ab und vertelt ihm von Jesus Christus, wo dit Kraft naar Jesus Christus wiesen deed. Hij weer het Lam am Wort geslacht en hij weer stil gebleven. Weet je wat de schuld is? Wanneer nu een Arabi in Israël was vragen wat er niet aan Jezus leeft, wat meint Jesaja 53? Van wem redt dat? Dat worden meest alle zijn dat redt van het land Israël. Israël heeft soms lijden. Israël blijft immer zo stil. Maar weet je wat? Die haben Jesus nicht genommen als ihr Herr und Heiland. Die schaffen gegen an. Und nu doen sie das ganz verdrehen und sagen, Jesaja 53 sind sie. Mein Freund, Jesaja 53 ist Jesus Christus. Er ist für uns gestorben. Und das Mensch wartet an und nimmt Jesus an. Kommen sie besiegen Wuter. Dann sagt der Mensch, warum will ich mich nicht taufen lassen? Und Philippus tauft ihn durch, deupt ihn durch. Und dann ist Philippus aber mal weggenommen. Und dieser forttrainiert sein Heimatland und freut sich. Und das ist interessant, in Ethiopian Land, in Afrika, sind Kirchen von diesen Jahren Christen haben. Ich glaube, das Mensch von Ethiopian Land hat das Evangelium wiedergebracht. Nächstes Mal, wenn wir da reden von was hier passiert, diese Menschen haben sich bekehrt, haben sich deuten gelassen, aber er viel nach den Helden Jesus. Du aber nächstes Mal dann noch mehr davon vertrauen. Bis dann, meine Freunde.